We staan hier voor het atelier van Richard Roland Holst op de Buysse Heide. Hij heeft dit atelier laten bouwen in de jaren 10 in de stijl van de Amsterdamse school door de architecte Margaretha Staal Kropholler. Richard was een bekende kunstenaar in zijn tijd. Hij werkte in Amsterdam, was directeur van de Rijksacademie daar. Maar iedere zomer kwam hij hier om hier te werken in dit atelier. Hij was zo verliefd op de Buysse Heide dat hij zichzelf hier permanent wilde vestigen en om vanuit hier te werken. Het was eigenlijk zijn vrouw, Henriette Roland Holst, die, omdat ze zo actief was in de politiek, dat niet wilde. Omdat ze vond dat het te afgelegen lag. Richard heeft heel veel bijzondere werken gemaakt in deze omgeving. Portretten van Brabantse types. En hij heeft zelfs hier zijn ontwerpen uitgevoerd voor grote glas-en-lood ramen, onder andere voor de Dom van Utrecht.